Ik ben Wiebe de Nieuwenhuis. Ik ben directeur bedrijfsvoering van Noreski IT-groep. Ik ben Lammert Brouwer. Ik ben hier algemeen directeur van Noreski IT-groep. Lammert neemt hemzelf stamboek Fries. Op alle plakken waar er komt, dan is dat zo. En het grappige is dat hij het Fries zelf net perfect beheerst. Dat kan misschien het beste aan Lammert vragen, waar dat echt een beetje goed misgegaan is. Diep Fries. Nou ja, ik ben geboren en getogen in Bolzwart. Ik heb het gymnasium in Sneekdeen, dus in die zin ben ik natuurlijk een echte Fries met Friese ouders, dat klopt. Ik ben helemaal stadsfries opvoeden. Ja, het is wel iemand die het echt het Frieske helemaal voorop staat. En dat ik uitdraagt op alle mogelijke manieren en dat ik overal gebruikt. Ja, ik voel me in alles Fries. Ik woon nu op het ogenblik in Leek. Dat is dan nog net op het randje, dus het is nog net Groningen. Maar de plannen zijn wel om terug te gaan naar Friesland. Nou, wij bij elkaar tjinkom in een grenzingsbedrijf. Als jonge aanstormende talenten. En wisten eigenlijk buiten niet wat we moesten doen. Maar we hebben uitstekend de schijn naar elkaar weten op te houden. Dat we overzagen waar we mee bezig waren. Nou, dat is later uitgegroeid tot een vriendschap. En zo ben we uiteindelijk in een bedrijf rollen. En hier is Vievelien. En geven we je vol enthousiasme midden in het Grenzalaan het Fries promoten. Je zit 30% van de meesten is ongeveer wennet in Friesland. Daar ben ik een stuk op wat die ik Fries praten. En dat houdt natuurlijk altijd een hele mooie wisselwerking in Gerees. We hebben ook eigenlijk al onze connecties met Friesland. Supporter van Heerenveen. We zijn sponsor van het Ljouwerter Scootje. Zou jij een heel kort mailtje kunnen sturen dat er oranjekoek in de kantine klaar staat? Aan iedereen? Ja. Ik heb een hele lange tijd een heel mooi Fries vlaggetje op mijn bureau gehad. En we hadden hier ook een medewerker. En dat was een echte Groninger. En die nam zijn kleine dochtertje mee. Nou, ik denk dat ze 3 jaar was echt een hummel. Die komt hier alleen binnenlopen, loopt naar dat vlaggetje, loopt om mijn bureau heen en gooit zo dat vlaggetje in de prullenbak. Nou, ik kwam niet weer bij. Heren. Dag. Ook nog een stukje oranjekoek als toetje. Nou, kijk eens aan. Ja, bedankt. Dan gaan we dat ook maar, zal je net zien, want ik ben natuurlijk degene die eigenlijk het minste rommel eet van deze. Oh ja, dit is natuurlijk Fries. Oh, ik heb niks gezegd. Kijk, concurreren dat jij ook uit Friesland komt? Ja? Ja, jammer joh. Ja, nee, Noreski is een IT-bedrijf die vanuit de oorsprong heel erg bezig was met computerhardware. Maar tegenwoordig eigenlijk veel meer zit op de moeilijke termen, consultancy, business intelligence. We proberen allerlei dingen te doen met dataverwerking. Bedrijven te helpen met het gebruiken van IT op een verantwoorde en zeer volle manier. En altijd bespeur ik ergens in mijn contacten wel ergens een Fries. Maar wat klanken die ik dan herken en meestal begin ik dan even in het Fries. En per definitie is het zo dat dan altijd het Isik Brutsen is. Ik denk toch dat de Noorderling per saldo wat minder blabla is, wat pragmatischer, wat directer is in de communicatie. En dan krijg je niet keer dat het hele verhaal los wordt, omdat je dan maar met elkaar praat in termen van oké, nou we gaan nou even een uitdaging, hoe zullen we dit nou even oplossen als Friesen? Het voelt voor mijzelf ook altijd, misschien is het niet terecht, alsof het betrouwbare zaken doen is met Noorderling, met een Fries, dan met een niet-Fries. Dat is een gevoel en dat haal je er niet uit.